In het Ledel-theater in Oostburg werd maandagavond een bewonersbijeenkomst georganiseerd over het sluiten van de huisartsenpost in Oostburg. Daar kwamen zo'n 70 inwoners op af om hun zorgen te uiten en vragen te stellen aan enkele vertegenwoordigers van Nucleuszorg en de gemeente. Ja, je merkt dat de emoties best oplopen. Mensen vinden het ook gewoon wel spannend dat zo'n huisartsenpost sluit en zijn bang voor verlies van kwaliteit van zorg. En dat snap ik. De mensen van de zorginstelling probeerden mensen duidelijk te maken dat het sluiten van de post een noodzakelijke stap is. Ik denk juist dat dit een van de maatregelen is die we juist nemen om te zorgen dat we in de toekomst er nog voor kunnen zorgen dat iedereen nog een huisarts beschikbaar heeft. Ja, dat is eigenlijk het hele ding. U wilt de zorg eigenlijk garanderen. Ja, we willen de zorg voor de toekomst ook garanderen. Dus we willen zorgen dat er ook een huisarts beschikbaar blijft voor iedereen. En dat betekent ook dat we de huisartsen die we hebben, dat we daar zo slim mogelijk mee om moeten gaan. En moeten zorgen dat we de zorg zo efficiënt mogelijk organiseren. En dit is één van de maatregelen die daar een bijdrage aan kan leveren. Na de bijeenkomst werd er nog even nagepraat over het sluiten van de hap. Daarbij was wethouder Patricia van der Vijver duidelijk in haar bewoordingen. Want ook wij maken ons zorgen daarover en ook wij snappen dat er onrust is binnen onze gemeente en bij onze inwoners. Ook burgemeester Marga Vermu was aanwezig in het Ledel-theater. Zij sprak bemoedigende woorden en benadrukte het belang van samenwerken, ook over de grens. Ook de wethouder weet dat een stap over de grens een mogelijkheid is voor inwoners. Nou ja, het is een keuze van onze inwoners. Ze zijn vrij en de zorgverzekeraars die zeggen ook dat het ook gewoon kan. Dus ja, je kan het eigenlijk niet tegenhouden. Maar we kijken wel en ook we zien ook gewoon dat ook daar al meer die samenwerking is met Gent, met Brugge. Met name voor die zwaardere zorg is het juist ook gewoon goed dat we daarvoor kunnen zorgen dat onze inwoners niet naar Rotterdam of zo moeten gaan, maar dat ze juist dichterbij kunnen.